Orenefreed water een drugslab in een paan aan de Hantermerweg in Dokkum voeren. Maar hoe kwamen ze dit op het spoor? Dus bouwers die zeggen, zoals altijd goed om hen heen, en die zeggen dat je een bepaald persoon terug het route naar binnen kloopt. En ja, dat vonden ze wel wat apart, dus ik dacht, nou eens even zien of dat al wel goed gaat. En toen ze bij het paan kwamen, zeggen ze dat het oudekt weer, oudplakt weer, dat er van die ontluchtingsbuizen weer. En dat zijn tekenen die wij leerd hebben, dat die wijzen op een mogelijke drugsfabricage. En vandaar dat ze door de politie was gekomen en die had een machtiging regelen en die binnen het pand ingegaan. En die heeft inderdaad een drugslaboratorium aangetroffen. In het laboratorium water drugs MMA maken. Er binnen 2 personen aanhouden. Het lab waard ontmantelen en de burgemeester besluit het pand voor een jaar te sluiten. Omdat dit natuurlijk een gravelige zaak is, hier zo midden in de buurt een drugslab dwaan, dat kan natuurlijk exploderen. Dat hebben we in Houlen gehad, dat hebben we in Rotterdam gehad. Nou, je zit hier in de Wenwijk, je zorgt het is hier drogverkeer, je maakt er net een tank de boel hier ploft. Dus dat is wel een ernstig feit en vandaar dat wij jonken de strafrechtelijke situatie, dat via het Openbaar Ministerie gaat, dat wij ik wel conform is beleid richting de Mierskip van ja, dit accepteren we net en dan neem ik maatregelen. Vaak wordt er bij drugslaboratoria tocht aan oorzondere locaties. Daarom vindt Kramer het echt vernuverend dat er een drugslab midden in het centrum van Dokkum zit. Als je je verstand broekt, doe je natuurlijk zoals ik net. Maar ja, gewoon die hebben natuurlijk andere ideeën daarbij. En die willen yield verzinnen of zoals wat of tanken in hebben. Nou, en gaan hier midden in de wijnbuurt zoals dwaan. En natuurlijk ergens werd het geen kweek en maakt het natuurlijk ook aan het wijzen. Want het is gewoon verbeterd in Nederland. Omdat de drugs natuurlijk een groot probleem vormen in het Mierskip. Is het drugsprobleem dan echt groter dan we misschien al denken? Nou ja, er zitten verschillende aspecten onder het drugsgebruik. Hè? De verslaving en dergelijke. Want dan zit je nou de meeste niet erom verslaafd binnen. Maar je hebt de handel, hè, met alle moorden die daar geer hingen. De oude in het criminele circuit. Ja, en de smokkel en de handel en de fabricage. En dat zijn 3 verschillende aspecten. Niet alle 3 lieken slim binnen. Maar met hun 3 en ik nog eens zwaar dat behoorlijk zijn impact heeft.